Verkeerde kleren voor het weer. Waarom draag je die grote jas? Waarom draag je een korte broek? Het is warm buiten, denk ik. Het is nog koud in de lente. De zon schijnt fel. Wind is vaak koud. Ik zie 10 graden. Het voelt als winter. Je lijkt klaar voor sneeuw. Jij lijkt klaar voor zomer. Ik voel me sterk. Ik voel me warm. Laten we naar buiten gaan en kijken. Ja, we checken het echte weer. Ik heb geen kou. Ik heb al warm. Zie je, ik had gelijk. Wacht, er komt wind. Oh, het is kouder. En ik heb te warm. Waarom regent het? De regen is hard. Ik heb het koud. Mijn jas is te zwaar. Ik ben helemaal nat. Ik kan niet snel lopen. We kozen allebei fout. Ja, we zaten fout. Volgende keer gaan we het beter checken. En trek normale kleren aan. Lentemorgen met koffie. Goedemorgen, de zon schijnt. Ja, het voelt als lente. Koffie ruikt goed. Ik heb het nodig. Nog steeds niet echt wakker. Een beetje, maar ook blij. Waarom ben je blij? Het licht voelt nieuw. Het geeft energie. En een beetje zorgen. Laten we dit gebruiken. Wat wil je doen? Misschien naar het meer. Dat klinkt goed. Of we lopen. Tot we moe zijn. We hebben rolschaatsen. Oh ja, vergeten. We starten het seizoen. Ik vind dit leuk. De lucht is fris. Zoals regen en warme straten. Beter dan koffie. Ja, ik ben wakker. Laten we plannen. Meer park en lange rit. Ik pak mijn tas. Ik ook. Klaar. Deze dag is speciaal. Ja, lente is voor ons. Lenteonderhandeling. Hallo vogel, mooie zonnige dag. Hallo kat, blijf daar. Ik ben rustig vandaag. Echt? Je ziet hongerig uit. Ik probeer rustig leven. Je buik zegt iets anders. Ik eet planten nu. Ja, planten met vlees. Ik geniet van zon. Waarom kijk je dan? Gewoon praten. Ik ken jou vriendelijk. Ik ben traag vandaag. Ik zie je ademt zwaar. Ik rust hier. Ik ben hier ook aan het uitrusten. We kunnen deze bank delen. Met jou? Ik ben niet gek. Ik val je niet aan, beloofd. Je staart zegt anders. Hij beweegt zelf. Ja, net als je jachtplan. We kunnen vrienden zijn. Jij bent nog kat. Misschien kleine sprong. Ik was klaar. Hé, kom terug. Te langzaam. Ik heb alleen veren. En ik heb goed verhaal. Eerste lentefoto. Kijk, ik zie een kleine bloem. Ja, de eerste dit jaar. Pas op, niet erop staan.
Ik ga dichterbij, heel rustig. Het licht is goed nu. Ik wil een zonnige foto. Wacht, check je camera. Ik volg mijn gevoel. We hebben goede licht nodig. We hebben gevoel nodig. Probeer laag. Ik lig al op de grond. De sneeuw geeft contrast. De bloem is zacht. Focus op de blaadjes. Ik zie licht erop. Houd je handen stil. Mijn broek is vies. Dat hoort erbij. Ik maak nog een foto. Het licht verandert snel. Ik haast me. Probeer van de zijkant. Oké, ik ga anders staan. Laat je foto zien. Kijk, deze is speciaal. Wauw, heel goed. We deden het samen. Dit is onze beste foto. Ja, het eerste teken van lente. Het huis schoonmaken. Deze kast is erg stoffig. Ja, we maken hem vandaag schoon. Kijk, ik vond een speelgoedauto. Oh, dat was van onze zoon. Hij is nog rood en mooi. Hij hield ervan. En hier is een pop. Onze dochter speelde ermee. De strik is weg. De tijd veranderde veel. Ik herinner hun spel hier. En hun lachen. Het voelt als gisteren. Maar jaren gingen snel. Houden we dit? Misschien voor kleinkinderen. Of we doen ze weg? Het is moeilijk. Dit heeft veel herinneringen. Ook leuke momenten. Ik ben een beetje verdrietig. Ik ook, maar ook warm. Laten we een doos maken. Ja, een speciale plek. We leggen ze erin. Nu ziet de kamer er schoon uit. Open het raam. Frisse lucht komt binnen. Het huis voelt nieuw. En wij ook. De lente detox race. Kom op, start de loopband. Waar is de startknop? Hier, druk nu. Oh, hij gaat al. Dit is de laagste stand. Ik ben al moe. Je moet meer bewegen. Ik sliep de hele winter. Dat zie ik wel. Ik wil een sixpack. Dat duurt langer. Ik stop met pannenkoeken. En pizza en saus. Dat is moeilijk. Je lichaam moet anders. Misschien ben ik zwaar. Nee, dat is het niet. Ik heb energie nodig. Je hebt goed eten nodig. Mag ik een beetje? Alleen gezond eten. Elke dag salade? Ja, vers en simpel. Dat is moeilijk. Wil je resultaat? Ja, snel. Volg mijn plan. Oké, ik doe mee. Goed, we starten vandaag. Ik voeg dubbele mayonaise toe aan de salade omdat ik energie nodig heb. Opa in wintermodus. Waarom zijn de ramen dicht? Koude wind komt binnen. Het is warm buiten. Lentezon kan misleiden. Vogels zingen al. Vogels hebben ook ongelijk. Bomen hebben nieuwe bladeren.
Ik voel nog winterlucht. Waarom laarzen binnen? Voeten moeten warm. Je draagt ook een muts. Mijn hoofd heeft bescherming. Het is april. Echte lente komt later. App zegt warm weer. Ik vertrouw mijn botten. Sneeuw smelt. Het kan terugkomen. Open het raam. Misschien een beetje. Voel de frisse lucht. Niet zo koud. Je kan jas uit. Ik houd mijn jas aan. Dat is al goed. Maar slee blijft klaar. Waarvoor in mei? Voor sneeuw. Je verandert niet. Ik ben klaar voor winter. Ontmoeting in de lente. Hé, ben jij dat echt? Wauw, lang geleden. Ik herken je lach. Je ziet er anders uit. Jij ook, maar zelfde lach. Hoeveel jaren zijn voorbij? Misschien 10 of meer. De tijd gaat snel. Hoe is je leven nu? Ik werk in een groot bedrijf. Dat klinkt serieus. En jij, wat doe je? Ik heb een klein bedrijf. En dat is leuk om te horen. Heb je een gezin? Ja, 2 kinderen. Wauw, je bent vader. Het leven veranderde veel. Weet je onze reizen? Ja, we waren altijd buiten. Lente voelt zo. Het voelt licht. Alsof we jong zijn. Van binnen hetzelfde. We moeten snel afspreken. Ja, dit weekend. Laten we iets leuks doen. Zoals vroeger. Ik ben blij vandaag. Ik ook, tot snel. Balkon tuindromen. Dit balkon is heel leeg. Ja, maar dat kan anders. Je hebt veel zaden. Ik wil overal bloemen. Zoals vorig jaar met cactus. Dat was 1 fout. Hij leefde niet lang. Dit jaar beter. Welke planten wil je? Lavendel overal. Dat klinkt mooi. En ook groene planten. We beginnen sterk. Ik geloof in zaden. De zon is niet sterk. We verplaatsen potten. En elke dag water. Of een watersysteem. Dat is duur. Maar het helpt. Waar zetten we alles? Op muur en vloer. Ook bij raam. Ja, elke plek. Het wordt jungle. Een groen paradijs. Ik vind dit leuk. We kopen aarde. En veel potten. Ons balkon wordt mooi. Te veel lentestemming. Kijk naar dit gras, zo mooi. Het is gewoon gras. Nee, het leeft. Je bent raar vandaag. Ik hou van alles. Ook die oude boom? Ja, ik wil hem knuffelen. Niet bomen knuffelen. Vogels zingen voor mij. Ze zingen altijd. Ik ben zo blij. Heb je iets genomen? Alleen frisse lucht.
Die lucht is sterk. Ik wil in bos wonen. Met dieren en insecten. Ja, ook egels. Je mist je werk. Ik stop morgen. Dat is geen goed plan. Kijk, een vlinder. Niet rennen. Ik volg mijn droom. Kijk uit. Oh, ik viel bijna. Dat was grappig. Ik lach veel. Ik ook, ik stop niet. Lente is gek. Ja, maar ik vind het leuk.